Oh. En wat ziet je van elkaar? Dat is mijn vader. Ik ben de pap. Hoi. Bas van der Zwaan, Ellen. Ah. Hoi. Hoi, Bas, Sanneke. Sanneke. En wie Bren. is dit? Dit is Bren. Hoi Bren. Maar hoi. Hoi. Hoe zwaaien? Hey Bren. Wat is dat ook, hè? Wakker aan, Henk. Wakker En wie al dus Bren, mama? 15,5 maand. 15,5 maand. Ja, En hoeveel heb je er? eentje. Eentje. Ja, eentje. Eentje. Maar dan komen er hopelijk nog meer. Gaan we weer afstappen? Oh kijk, wat is een leuk kettingje om. Dat had mama uitgezocht. Ja, Ja? het is voor de tandjes. Heeft hij niet zoveel last van de tandjes. En een vieze neus. Hè. En een vieze neus. Ja, maar daar is er zeker dan weer een ander kettingje voor nodig. Voor de vieze neus. Nee, maar vertel eens. Want dat ken ik niet. Een kettingje voor de tandjes. Ja, dat is een van barnsteen, hars van een boom. En dat zou een zuur afgeven aan het lichaam. En dat zou die minder last van zijn tandjes hebben en meer weerstand. En hoe lang heet het kettingschaal? Ik denk een halfjaartje of zo. Ja, zeg het. Zoiets. En Ja. het zit er nog steeds om, dus heb je de indruk dat het werkt? Ja, hij heeft niet zoveel last van de tandjes. Dus... Serieus? Ja, echt. En hij is ook minder, want hij was bijna het hele jaar verkouden en dat is nu ook een stuk minder. Oh, dus dan hebben we het over de weerstand. Ja, En Ja. nu- maar hij is nou toch verkouden. Nou, ja. minder intensief als dat het was. Wilt je een tas koffie? Nou, ik weet niet of is het gepermitteerd? Ik weet niet of Ik weet waar de koffie steekt. Has het iets, Anneke? Ja, maar, ja. Och, Germ. De... Dus dit moet nou zijn middagsloopje gaan doen. Oh, we hebben er nog een. Hallo. Hallo. Wat woont geen leuk. Is dit nou... Is dit Gelin? Ja. Dit is Gelin. Ja, dat is gelijk. Ja. Dit is mijn huis. En mijn vader die woont met mijn moeder ergens anders in Geleen. Maar wel redelijk dichtbij. Ja. Op loopafstand. Ja. Oh, kijk. Ja. Opa zorgt voor de stofzuiger. Ja, daar kom ik midden in de kamer tegen. Oh, dat is geen overbodige luxe als een hondje is, denk ik. Ja, we hebben 2 poezen, dus... Ook nog. Ja. Ook nog. Zet hem zien nog wel even op, dat je het ziet. Wat is een broken nu, Ik heb vriendje? wel echt Hey. goed gedaan. Hoor. Hallo. Hallo. Wat is dat? Wat is dat? Wat is dat? Hey. En wie is dit? Dat is Max. Max. En, dus dat is ook Max. Dat is ook Max. Dat is Max, ja. Dus dan heet... Hallo. Oh, kijk. Een zutergek. Hè? Kijk, hoe dat scheelt. Hé, inderdaad. Want wie komt dat? Sanneke? Hij heeft een lui oog. En hij heeft sterke 8 plus en 7,5. En wie komt op 15,5 mond al aan zo'n oog Nou, afgeven? met 9 maanden al. Hij keek heel erg schil en bleef ook schil kijken. En vanaf 6 maanden moet het eigenlijk niet meer kunnen. En aangezien dat ik ook een lui oog had en plus 6 vroeger. Ja, is het 1 plus 1 hè. Dus dat is een kwestie van nul corrigeren. Ja, En dan is het de bedoeling dat dat uiteindelijk ja. goed komt. Ja, nou ja, de sterkte misschien niet, maar wel, de sterkte is wel heel erg sterk. Dus ik ben wel vooruit gegaan, zeg maar, met de jaren. Maar met deze hoogte qua sterkte kan het zijn dat dat dus minder corrigeert. Alleen het scheel kijken moeten we met een pleister, een oogpleister doen.
Het is wel een knapperik, hè? Ja? Ja. Wil je drinken? Ja. Dat vind je altijd voor je eigen kinderen. En wat vindt het leuk om te doen? De moeder gek maken. Nee. Mama gek maken, hè? Op het moment is hij heel erg van de kusjes geven. Oh ja? Ja, Bram. Dus ze veel kusjes geven, Bram. Hé? Dit ding dat heb ik nog maar in mijn fiets hangen. Hé, maar heb je koffie staan? Ja. Bram heeft wel concurrentie, hè? Van Max. Gewoon andersom. Ja? Andersom. Hé jong. Hé. Oh, kijk. Ja. Hoeveel kleinkinderen heb je, opa? Ik heb al 3. 3. Dit is de jongste en die anderen die wonen in Bonn. Hartstikke idee. De zoon woont in Bonn, ja. Dus je hebt 2 kinderen. Een zoon en een 3. dochter. Ik heb er 3. 3. 3. En de Eén. zoon in Bonn, die heeft er 2. Daar heb er 2. Die heeft er 2. En hoe moet het andere kind? In Zittert. Inzetten. Ja. Dat heeft een vriendin. Een Laamijkerse. En die wonen in Zittert, maar die hebben geen kinderen en die willen ook geen kinderen. Hey, en de zoon, wie is er in Bonn terechtgekomen? Met de auto. Ja, nee, dat vroeg ik ook hem eigenlijk met zo'n vraag. Nee, maar heeft hij een leuke Duitse leren kennen en is ze in Bonn terechtgekomen uiteindelijk? Mijn zoon heeft gedanst met haar. En dan komt ze in een circuit terecht en daar kwam er zijn vrouw tegen. En ja, zo is het gebeurd. Sanneke, wat was dat voor een soort dansen dan? Ballroom? Ja, stel dat. Ja. Echt hoor. Ja. Daar staat een foto bovenop. Maar hoop ik toch wel, dat is op de eerste plek dus geëindigd toen. En dat is die broer? Ja. Dan hebben we in ieder geval 2 van de 3 hebben we al gezien. Dan moest er volgens mij enorm veel tijd in steken. Ja. of niet? Daar was ik 6 à 7 dagen mee in de week mee bezig. Ja. En dan nog wedstrijden en lessen hoog ergens in het land. Ja, dat was echt topniveau toen. Ja. Ja. En hoe lang is dat geleden? Dat is op dat niveau zo is? Daar was ik 18, dus dat is 13 jaar geleden. Oh, oud. Dat Pien? Hm. Nee? Nee. Ik heb een leuk leven, dus ik mag niet klagen. Kijk. Ja. Want zonder al te veel reclame te maken, de Duitse pedicure? Ja. Ja? Ja. Pedicure, dat doe ik zelf, medisch pedicure. En ik werk nog in een kapsel- en schoonheidssalon hier om de hoek. Dus, Ideaal. ja. Dus, ja. En mijn pedicure doe ik bij mijn ouders thuis. Oh, dus bij papa en Ja. mama hebben ze die praktijk? Ja, die hebben nog wat meer ruimte. Uiteindelijk wil ik het hier verbouwen, maar dat duurt nog eventjes. En we reden hier net door het streutje. Ja. Want daar zit ze eigenlijk vlak bij de stad. Maar het is eigenlijk een oase van rust hier. hè? Ja. Ja. Het enige wat nog wel eens flink door wil rijden, dat zijn de mensen die in de flatten wonen. Die hebben daar ook een parkeerplek, maar voor de rest is het hier rustig. Als ik nou ook ergens anders slaap en dan rijden auto's, dan hoor een paar keer. Ja? Ja. En wie ben ze hier terechtgekomen? Ja, eigenlijk mijn ouders die zagen het huis en die hebben een beetje aangedrongen. Ga nou kijken. Maar het was heel erg oud. Heel veel oude elementen en we hebben het helemaal omgebouwd tot ons eigen stulpje. Ja. Het is een huis van 1933, dus dat... Het huis is en de blauwdruk van het huis van ons precies hetzelfde. Precies dezelfde architect, alleen hier is het gaat anders verboden als bij ons. En wie ver woont je hier vanaf dan? Anders even van de Rijksweg, oud geleden. Ook zo'n gezellig plekje.
Ja, heel leuk. Ja, zien we net, want dit is Geleen, dit is niet Oud-Geleen. Nee, dit noemt men Geleen Noord. Oké, Geleen Noord. Klinkt... maar het is heel leuk wonen hier. En wat kreeg ik nou? Kreeg ik nou een boterhammetje? Ja. Met jam, denk ik. Oh Jongens, ja. heb je melk en suiker? Rudy melk hè? Ja, graag. En wij drinken zwart hè? Ja. Dus aan ons ziet je niet veel kwiet. Wat een geluk, hè. Eén zwarte. Dankjewel. Kent je dat? Met één hand. En de broer, danst hij nog? Sanke? Nee, ook niet meer. Nee. Nee, die is getrouwd, die heeft 2 kinderen. Werkt, studeert, dus die heeft het druk genoeg. Ik ben toevallig wel sinds een paar maanden, weken geleden ben ik weer begonnen, maar dan puur hobby. Om bezig te zijn, want het dansen blijf je toch in het bloed zitten. Maar toch weer de salsa, de Latin. De Latin en de ballroom. Latin. Ja, nou alleen de ballroom eigenlijk. Want ja, ik heb natuurlijk moet ook tijd hebben ervoor. Hè? Dus ik ga zo niet meer zoveel tijd erin steken als wat ik vroeger heb gedaan. Ja, dat kan ook niet meer dingen. Nee, maar wil ik ook niet meer. Je moet je zoveel dingen verlaten, het kost zo ontzettend veel geld. Je moet elk weekend, of ja moet, je hebt vaker in de maand heb je wedstrijd of ja, hier in het zuiden is het gewoon iets minder, in het noorden is het veel meer. Dus je hebt er ook veel betere leraren, dus dan moet je al daar naartoe. Nou ja, ik heb gewoon geen behoefte meer, geen tijd, geen zin. Ik denk dat dit nou ook een belangrijke... Ja. Maar dat was mijn keuze uiteindelijk ook. Van wat wil ik? Wil ik een nou... klein slurpje is. Hé jong, zo, wil je nog even koffie drinken? Eerst ik dan een boterhammetje? Boterhammetje? Kijk, kijk.